De eerste staken sammel je harren om Jelverson voor de poorten van het metaalbureau FIB Industries. Ze willen orenmaaiwerkers oerhelje mooi te staken. En een signaal onder directie Arjan, al is het er misschien net een goede tijd voor. Ik denk dat de directie altijd letterlijk komt. De gewone werknemers gaan altijd betierder aan het werk dan directies. Maar ze zorgen het wel even en ze weten, ik wil dat de jood net werken wordt. En ze jaren al precies hoeveel mensen er van de poort zijn, dus het signaal zal duidelijk wezen. Het signaal is duidelijk, maar nevens de werkjouwersorganisatie FME onbegrijpelijk. De werkjouwers willen alleen nog schriftelijk reageren. Er luidt een goed bod, zo vinden ze. Vanzelfs stinken de werknemers er heel oorzoer. Ze willen alleen maar afbraken. Ze willen terug eigenlijk naar de jaren 60 toe. Met de seniorendagen allemaal afpakken, geen loonsverhoging. Dus daarvoor staken we hier, voor een goede CO. Werkgevers hebben het geblokkeerd en ze verwachten van mensen dat ze dag en nacht gratis gaan klaarstaan. En in de grootmetalen is het zelfs zo dat we een hele CO moeten inleveren. Ja, gaat niet gebeuren. De stakers wachten je een uren van de poorten. Dan gaat de actie reis verder. Weet iedereen waar het is? Tivoli, Huizenmelaan, bekend? Ja. Nou, dan zie ik jullie in het actiecentrum. 500 werknemers uit Noord-Friesland schreeuwen haar hierin. Dat is een tredde van de werknemers in die regio. Elke werknemer had zijn reden om mooi te dwaan. De seniorendagen dus eigenlijk. Dus dan hostel de 20 snipperdagen hoor. En nou, dat scheelt met 10 dagen per jaar in dit geval. Het is afwachtje wat deze dag uithelt. De actie regen zonder werknemers liep het alleen nog maar grutter te worden. Ja, ik denk dat we na de vakantie wel weer bij elkaar komen en dan dat het grut naar grutter is.